Goh, ik had eigenlijk vroeger in kunstonderwijs, in het secundair, had ik een heel gepassioneerde lerares. En wij moesten eigenlijk verschillende technieken leren in die lessen. Alleen gaf die ons keramiek, omdat zij zelf ook gepassioneerd was. Dus ik heb dat eigenlijk opgepikt. En toen ik eigenlijk niet wist wat ik moest studeren in het hoger onderwijs, toen dacht ik ga dat doen. Dat lijkt mij heel erg tof. En ik ben dat beginnen volgen. En ja, het is nog altijd liefde, denk ik. Dus we blijven dat doen, hè. Dat proces van draaien, dat ligt mij eigenlijk niet. Dus ik heb er eigenlijk voor gekozen om een ander proces aan te gaan en een uitdaging. En uiteindelijk zijn we dan met mallen terechtgekomen. Dus dat is eigenlijk een semi-productieproces. En daar ben ik eigenlijk mee gaan spelen. En maak ik eigenlijk een soort micro-productieproces waar ik eigenlijk mijn eigen ding mee kan doen. Dus ik kan eigenlijk in dezelfde vorm reproduceren en telkens opnieuw doen. En ik heb dat wel graag, zo dat ritme dat eigenlijk terugkomt in een proces ook. Maar ook, ja, het leent hem heel goed voor de ontwerpen dat ik gebruik, omdat dat dikwijls dezelfde vormen zijn. Maar dikwijls wel mijn kantje aan en dat ligt mij echt. Er zijn eigenlijk twee dingen. Ofwel heb ik functionele ontwerpen, ofwel niet-functionele ontwerpen. En bij die functionele ontwerpen, ja, dat speelt natuurlijk de functie heel hard een rol. Maar dan probeer ik er wel mijn ding mee te doen. Natuurlijk, van een bord moeten kunnen eten, vind ik. Dus in die zin moet het functioneel zijn. Bij de niet-functionele ontwerpen, ja, dan kan ik helemaal losgaan natuurlijk. Hè. Dan maakt het echt niet uit hoe dat die vorm eruit ziet. Dan is het gewoon mijn idee. Ik heb altijd iets gehad met borden. Dat is ook iets dat je dagelijks gebruikt. Dus ik denk dat veel mensen aan die rol eigenlijk voorbij gaan. En dat die dat niet meer zien van een mooi bord. Of van al die dingen. En we kopen rap een bord in grote meubelzaken. Of zelfs in drogisterijen of zoiets. Maar ik wil echt zo terug naar de basis. En een mooi bord met goed eten daarop. En ja, dat spreekt mij compleet aan eigenlijk. Ik vind sowieso een mooie gedekte tafel
superleuk ook om aan te zitten. Hier komt geen service van iemand anders binnen. Tenzij dat ik die persoon misschien super hard bewonder, maar het is allemaal mijn eigen service. En ik test dat hier ook. Allee, wij eten erop. Dus altijd mijn service.